Ja, en natuurlijk afgelopen zomer zat je volop in de Tour de France. Ja, inderdaad. Ik had een tekst gemaakt op het liedje wat ik nu ook ga zingen over de Tour. Dat is leuk opgepikt. En ik heb nou 24 keer Tour de Jour gedaan aan het eind, even 1,5 minuut. Ja, en dan gaat het leven in het land, hè. Dat was een leuke periode. Wat heb jij met wielrennen? Ja, heel veel. Ik kijk er graag naar. Ik kan uren voor het beeld zitten kijken. Ik ben zelf niet zo'n fietser. Ik doe meer aan hardlopen. Maar ik heb er zo'n bewondering voor hoe die mensen tegen een berg op fietsen. We gingen net met de auto hier die Kouberg op. Toen vond ik het al zwaar worden. Dus. Als we nou zouden zeggen, Dries, nog 1 keer gekkigheid op een racefiets. Ja, daar ben ik wel voor te vinden. Een keertje proberen de Alpe d'Huez voor een goed doel. Zou ik ook wel eens willen doen. Maar waar ik me nu even op richt is deze single. En ik ben aan het voorbereiden mijn inzending voor het Nationale Songfestival. En die ga ik over 2 weken in de grote troskoffer gooien. Is hij al bijna klaar? Ja, hij is bijna klaar, ja. Ja. We hadden twijfel tussen 2 liedjes. En ik heb nog een aantal mensen gevraagd in het land van maak eens een liedje. En nu krijgen we zoveel liedjes ingezonden dat ik ga twijfelen. Dan wordt het toch wel vrij serieus, ja. Ja, het is een mooie Engelse ballad. Beetje meeslepend. Zoals Johnny Logan dat vroeger deed. In die sfeer wil ik een beetje de mensen verrassen. Een jaar of 15 geleden heb ik een Engelstalige cd gemaakt. En die zal er niet zo snel mee komen. Ik vind dit leuk, een uitstapje om te proberen. En ik zou wel tevreden zijn als ik straks bij de laatste 10 zit. En aan het Nationale Songfestival kan meedoen. Zou leuk zijn.